Gezamenlijke perscommuniqué Suriname-Frankrijk. De ambassade van Frankrijk in Suriname en Guyana en het ministerie van Buitenlandse Zaken, evenals de gezondheids- en veiligheidsinstanties van beide landen, zijn voortdurend in contact met elkaar sinds het nieuws over de 5 bevestigde gevallen van COVID-19 van Franse burgers in Sint-Laurent-du-Maroni. De constante monitoring, uitwisseling van waardevolle informatie en communicatie op het hoogste niveau maken deel uit van de strategische samenwerking om de verspreiding van COVID-19 en het aantal slachtoffers te minimaliseren. Het volledig bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today. www.deboodschap.today.